Dat zie je niet alleen in Friesland, dat zie je ook in andere provincies zoals in Overijssel. Iemand die zijn best doet om dat die verbindingen niet goed worden gelegd. in ijswater, september, zonder training eigenlijk, 5 minuten onder het ijswater vol te houden, zonder te ademen. Oké jongens, de recordpoging is begonnen. In het zwembad en dan komt die proesting boven. Maar dit 3 minutes, 30 seconds. Oh, dit is Lennart, wat hebben we? 3:32. I tried. Ik heb het geprobeerd, jongens. Zeg het eens, Wim. Ik wilde voor de 5 minuten gaan, maar bij 3:32 is het gestopt.